De Belgische politiescholen leiden jaarlijks 1400 aspirant-inspecteurs op. Zo'n 120 daarvan krijgen een opleiding in het Plots in Genk. Nu dat de federale politie 22 miljoen euro tekort heeft om haar agenten te kunnen betalen, dreigt het Plots in de toekomst minder agenten te kunnen opleiden. We mogen 8% opleiden van het totaal op te leiden contingent. Wel, dat kan inderdaad betekenen dat wij van bijvoorbeeld een 120-tal aspirant-inspecteurs zullen terugvallen naar een 110 of 100 of misschien nog minder. Dus dat is een mogelijkheid. Maar net zoals de federale politie vraagt het Plots om meer middelen. Zo kreeg de Genkse politieschool vorig jaar 90.000 euro te weinig aan subsidies van de federale overheid. En dat voor de voortgezette opleiding. Die is nogthans belangrijk om de kwaliteit van de bestaande korpsen te garanderen. En dat kan allemaal niet, verklaarde gedeputeerde Ludwig van den Hove vandaag in ons middagnieuws. Als de federale overheid nu constant haar financiële beloften niet nakomt, ja, dan vraag ik mij af wie het wel gaat organiseren. Gaan de consequenties zijn dat er geen veiligheidsonderwijs meer georganiseerd wordt? Ik ga ervan uit van niet, maar de federale regering zal daar inderdaad duidelijkheid moeten over creëren. Hetzelfde probleem is er voor de brandweermannen en ambulanciers die in Genk worden opgeleid. Van den Hove waarschuwt de federale onderhandelaars. Dat gaat dan enerzijds over garanties voor de federale politie en de lokale politiezones, maar anderzijds ook over opleiding. Ik denk dat degenen die criminele activiteiten doen, die zijn ons elke dag voor. Dus het kan niet zo zijn natuurlijk dat we nog meer achterop gelopen. Aspirant-inspecteurs die hier afstuderen dit jaar of volgend jaar, die moeten zich geen zorgen maken? Die moeten zich geen zorgen maken, die hebben alleszins werkzekerheid.